Hallo en welkom bij de speluitleg van Honeybees. In Honeybees ben jij een van de honingbijen. En als jij in de bijenkorf het beste graten kan maken en vullen met honing, dan ben jij misschien de beste werkbij. De dobbelstenen worden in de buurt gelegd. We hebben de 7 actiekaarten die we in het midden van de tafel leggen. Elke speler die krijgt een blaadje en een potlood. En dan wordt er nog 1 bijenkoninginnenkaart gekozen. Die kan je herkennen aan het kroontje hier bovenaan. Je kan ofwel 1 kiezen, ofwel neem je er willekeurig eentje. De rest van deze kaarten die doen dit spelletje niet mee en gaan terug in het doosje. Een eerste speler wordt aangeduid en dan is het tijd om het spelletje te beginnen. In het begin van de beurt van een speler zal hij een actiekaart voor hem hebben liggen, behalve de eerste ronde. Deze gaat dan terug naar het midden en hij kiest een andere actiekaart. Wat willen deze actiekaarten nu net betekenen? Wel, we zien linksboven altijd 1 imker en we zien daar een aantal dobbelstenen naast of een aantal beloningen. Het aantal dobbelstenen is met hoeveel dobbelstenen die je mag werpen en de beloningen die krijg je sowieso. Rechtsbovenaan zien we de andere imkers of de andere spelers. Die mogen dan in dit geval bijvoorbeeld 1 dobbelsteen kiezen of die krijgen een specifieke beloning, zijnde hier een bloem of een honinggraat invullen. Met de honinggraten op je papiertje kunnen 2 dingen gebeuren. Je zal ze eerst moeten bouwen en daarnaast kan je ze vullen met honing. Dus ik kies bijvoorbeeld deze kaart. Dat betekent dat ik moet rollen met 1 dobbelsteen. En als ik een 5 of een 6 gooi, krijg ik nog een bloemetje erbij. Een bloemetje erbij, dat wil zeggen dat ik 1 vakje mag opvullen en de eventuele bonus mag nemen. Wat zijn eventuele bonussen? Wel, dat is bijvoorbeeld een honinggraat tekenen, een bijtje, dat wil zeggen dat ik hier een bij mag doorstrepen, en sommige cirkeltjes zijn verbonden met elkaar. Als die beide ingevuld zijn, dan krijg ik ook de beloning die in het midden afgebeeld staat. Dus ik gooi met de hele dobbelsteen. Ik gooi een 6, dus ik krijg als beloning ook het bloemetje. Dus ik ga 2 honinggraten intekenen. Dus dat betekent dat ik over de randen ga. Je ziet dat misschien niet zo goed. En we hebben 4 startposities. Ja. 1, 2, 3, 4. En dit bloemetje telt ook als startpositie. Dus 4 gekleurde, roze, blauw, oranje, groen en een startpositie hier, het bloemetje. Als je dit zou inkleuren, dan heb je onmiddellijk ook die bonus en dan mag je hier een cirkeltje invullen. Alle bonussen die kan je eigenlijk 2 keer winnen. Als je de graat bouwt en als je hem invult met honing. Dus ik heb nu 2 graten. Ik zal bijvoorbeeld deze graat inkleuren en ook deze bonus nemen. Dat betekent dat ik 1 bijtje mag doorstrepen. De andere spelers die krijgen automatisch het bloemetje, onafhankelijk van mijn worp van de dobbelsteen. Ik ga ervoor kiezen om 1 van deze bolletjes ook nog in te kleuren, want ik had een 6 gegooid. Ik zal er bijvoorbeeld voor kiezen om nog een graad in te kleuren. Of te bouwen, beter gezegd. En dat kan ik bijvoorbeeld bij deze doen. En dan heb ik opnieuw een bonus, dus ik mag opnieuw een bloemetje inkleuren. Ik zal bijvoorbeeld deze inkleuren. En wanneer al mijn acties gedaan zijn en de andere speler hun actie hebben uitgevoerd, is het tijd voor de volgende speler. Als die een kaart voor hem heeft liggen, legt hij die terug naar het midden en kiest hij een andere en zo gaat het spel verder. Ik wil er even op wijzen dat we ook deze soorten graden hebben. Dat wil zeggen dat we ze gaan vullen met honing. Dus als ik bijvoorbeeld deze kaart dan zou hebben, dan gooi ik met 2 dobbelstenen. Ziezo. Ik heb een 3 en een 6. Ik mag zelf een van de 2 dobbelstenen kiezen. Dus ik kies de 3. Ik mag dan 2 honinggraten vullen. Dus dat betekent dat ik deze volledig arceer. Als ook bijvoorbeeld het bijtje. Ik mag dan de bonus opnieuw nemen van het bijtje. En de andere spelers die mogen automatisch 1 graad invullen, als die uiteraard zou gebouwd zijn. In sommige gevallen mogen de andere spelers de waarde van een andere dobbelsteen kiezen dan degene die de actieve speler kiest.
en dergelijke meer. Hier in het midden van het speelveld is er een speciaal veld, namelijk met een kroontje. Wanneer we dit voor de eerste keer gaan bouwen, dit mag eigenlijk niet, want je moet altijd aansluitend de graten bouwen. Dus je begint met een startpositie en je bouwt daar verder uit. Dus deze zou in principe ook moeten gebouwd zijn. Wanneer het koninginnenvakje gebouwd wordt, dan omcirkel ik een van de twee cirkels hier bovenaan. Dat betekent dat ik een van die koninginnenacties ter beschikking heb en ik mag die uitvoeren wanneer ik wil. De uitleg van al deze koninginnenkaarten staat hier in het regelboekje uitgelegd. In dit geval betekent dat de andere spelers tijdens die beurt hun actie niet mogen uitvoeren. Dus dat betekent, als ik bijvoorbeeld deze kaart neem, dat de andere spelers geen dobbelsteen mogen kiezen. Wanneer ik die actie gebruik, dan moet ik dat natuurlijk doorstrepen. Er staan twee vakjes, want je krijgt de bonus 1 keer als je de graad bouwt en een volgende keer als je die vult met honing. Als je erin slaagt om de bijtjes in één vakje volledig te doorkruisen, dan krijg je nog één zwarte dobbelsteen. Die geldt als een gele dobbelsteen voor de actieve speler, maar de andere spelers mogen deze geworpen waarde niet nemen. Het eindspel wordt ingezet wanneer één speler erin slaagt om alle twee de zwarte dobbelstenen vrij te spelen. Dan gaat die speler zijn beurt nog afronden en dan is het aan de volgende speler en die moet hier een van deze drie bolletjes al inkleuren voor zijn beurt. Dus dat betekent, elke speler heeft nog 3 beurten te gaan en dan worden de punten geteld. En dan gaan we even beter kijken naar ons scoreblaadje hier rechts onderaan. Je krijgt 1 punt per gebouwd vakje van elke kleur. Dus het aantal roze, blauwe, oranje en groene vakjes, dat plaatsen we hier en elk vakje telt als 1 punt. Je krijgt 5 punten per volledig gevuld bloemblaadje. Dus als je erin slaagt om er 2 volledig in te kleuren, dan krijg je 10 punten. En dan krijg je een aantal bonuspunten afhankelijk van het kleur en of deze graten ingevuld zijn met honing. Dus als je erin slaagt om alle rozen in te kleuren en met honing, dus te bouwen en te vullen met honing, dan krijg je 4 punten. Dan met de blauwe krijg je 6 punten, oranje 8 punten en bij de groene 10 punten. De som van al deze getalletjes schrijf je hier en de speler die de hoogste waarde heeft, die was de beste werkbij en die wint het spel. In geval van gelijkspel wint de speler met de hoogste bloembladpunten en in geval dat het opnieuw gelijkspel zou zijn, dan wint de speler met de meeste bijenkorfpunten. Als het dan nog steeds gelijkspel is, dan delen de spelers de overwinning. Ziezo, dit was onze speluitleg van Honeybees. Lees ook binnenkort onze geschreven review op spellendreef.be. En als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om een likeje achter te laten of om je te abonneren op ons kanaal. Bedankt om te kijken.